werken hier met meer dan 130 vrijwilligers uit Dokkum, uit West-Friesland, uit het hele land komen ze bij. Werken we hier op een geweldig festival met duizenden mensen uit de hele wereld. Bij onze becamping kunnen 1000 mensen overnachten. En ik wil zeggen dat we nu nog maar een tiental kaartjes oer hebben. Dus er zijn haast 1000 mensen hier op de camping. Is het een blijvertje Dokkum open, hè? Het hangt van een aantal factoren. Nou, ik denk dat we kunnen zeggen dat we een succesvolle editie hebben gewoon. En dat het een mooie basis is voor u om op verder te werken. Ik heb begrepen dat we hier volgend jaar nog te lonen kunnen. We kunnen weer op dit terrein dan. Dus dan is de kans groot dat we het volgende jaar weer doen. Daarna wordt het wat lastiger om zijn. Er worden misschien kavels in, misschien willen je sportfilm maken. En wij wonen hier van wie die presentatie dit is aan de gemeente en de mensen die we uit hebben nodig hoe mooi dit evenemententerrein is en hoe mooi park dit eigenlijk is. Ja, dat is nog achter een vijverpartij en nou ja, ik denk dat we dat wel als we het van konden krijgen om hier een definitief evenemententerrein van te krijgen, dan zit het er dik in dat we het vaker doen natuurlijk. Are you fucking ready? Het waar is natuurlijk prachtig. Daar hebben we heel wat geluk mee gehad. En ja, het hartstikke druk. Het is boven verwachting druk eigenlijk. Dus we zijn hartstikke tevreden. Verrassend dichtbij.